Stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Arjimang, lukumang, nana sasaba yo kromo we wato, wispode ala de yong wang, wan de sansep sati de, na de, na sanif de yong wang kon archi, we barodi, sobu so norko komit zuid-oost komit west, wispedef mama ser nang aristuro, kakayesi, opoyai, luku seipsa. En misdo janga bararut, Yaman sa nagambot, giliw di ba kaliksay takit na nga yung programa sa nang safe sa. Pos mi begin, but ala de sa nama o di de diaspora, ala sa nama sa itanatra sa Amerika, sa Nederland, België, Kosovo, Aruba, we barde o di. Want u sabi, dat is manati e volle goede ook toe. En natuurlijk vanuit het programma die zie, met actie voor harde bangi de stoelen. Kan je dan op cheese, wat soft of wat koffie. En de mensen gaan wel naar kurkurkjes in tata. Dat is gewoon koffie. Dat is toch arki. Want idee wordt tak bepaalde tori. Alles wat er gaan. aso, so we begin dan wapchi probleem bij me kare wapchi probleem omdat die you know de geïnformeerd en dat vind ik wel een beetje lastig. Ja. You know de geïnformeerd voor sa fa financieel libi fa kondre die se waka. Ja. Want if ya wan gezin toch dat die aba gezin yuna pa ma dep chinde. Isabi toch parasi de oso de fayam pai wataram pai. Isabi internet moest pai, want je wil iedereen in dat huis te moet komen. Je hebt tegenwoordig internet de van nodig. Ja. Je verstaat nou awa musu. Dus ja. Ja toch? Zo. Dat je hebt stroom. Isabi toch nanga awatara. Uiteraard. De tu edeman ina oso. Met name manangapa. De moest go budgetair. Go setatori dat lukuno. De laatste ik kom, mi verdient so many, papa verdient so many, Lucia, Robbie, anga de terawan ne verdient ete, de gonna score. Dus na de mananga pamusteka slag dati, die dem chin dati. De je go budgetair min pai stroom, min pai watera, min pai internet. Dat ik kon alles maar tegemoet. Je begrijpt? Ja. Zo. Maar nu wat er vragen komt, ik kan absoluut dat ik op een achterstand naar internet. Je sabi toch, of stroom, of water. Maar de morika net dat je op ayabudu. Ja. Je verstaan? Maar omdat zijn dat we achterstand komen, want terasan kop sawa sanip sananga Robbie of Lucinda, fu taki yabif jiwa money uit fu yepeng. Fu sorgu taka tordat wakapung. Isabi dat na harmonie in haar gezin. En zo luka tortu ook tu in haar kondere. Dus dat na moro biji prentje, amoro biji plaatje, taki wan prioriteit bij moest ji, sabe ap moro fanodu dan apur doti. Want apur doti anotak dot waji no de anotak de man notak de no puren do libeng ni wan oponto konanga betaling die verstaan en uiteraard Masaranur Mohammed betaki die ap so af de aannemer ap langa blok maar so af de man ap chat blok. Ja. Die sabi toch Financieel dus. financieel Ja. dus aman pai worko man. Zo. Dus dat je shitaki terafas no de ya wan fasi sami edenki wan mi kwa buitenland. En mi shifego. En aan wan kondere no momigo. En aan wan de mi go mi lukum go luku wan standbeeld dap of wan sani. Mi tang. I verstaan nangasma en mi shifali bego. En brare. Ja. Ja. Nana sasa ba yokromo. Sernang ano water sani we leven in een globaliserende wereld.
Pe gomena nga gorontapu, biji gorontapu. Unu na deelfeng. Dan me shitaki, je paifi dotik moto. Ja. Ja? Je paifi watera, je pai. Alasan je pai noti, nek chisif soso. I verstaan. En dan moeten we ook gaan afstappen, soms maar ati obron. Maar we moeten kijken om, uno moet zoeken voor een 10 sensi de was daar eerste rij. Dus dat. Dat no kan. Isabi toch? 10 sensi aben presi, kwartje aben presi, holu aben presi. I verstaan? In a torfa doti disi da we tak disi, nou een voorstel voor een programma die Sarana Zeepsa. Tak met de man, de man de bigi man, vooral DNA, want we ka DNA. Vooral in DNA, met de man go luku if een resolutie no kan naki of een wet no kan nemen aan, tak jere no. Fu adoti da kono du populistis go denki tak ya desma abetaranga ba. Me fasma abetaranga das donanga onhygiënische situatie ne oso. I verstaan. Do komoro taranga wanda atoso yo pai moro dresi. Ja, maar Mr. Gambo, jere no, ano alle regering kan tek de beslissing disi. Omdat misabi tak ab beslissing disi over a dotitori. Ja. Dat tenfu bouterse ting. Ja. Na kusa fesi. Ja. De man bij Lucatorik ba en Samir me begreep de man wordt zelf via IBS. Ja. Hier no, IBS, de meeste sma is er na. Ala oso abistro. Dan uit als situatie dat die a rekenen via dat een x-bedrag moet dan vijf follow, met dat zijn. Ja. Dat ook gonna ophaalt zijn voor doti. Ja. Maar je tak over populistische story. Ja toch. Tramang de bewando ator op dan breken even doen. Desma kurutu. En de lasa verkiezen. Do lasa verkiezen. A president is taki tak diere no mine lukatorati. Me lukudak mi fura follow up. Min fuda follow up. Ira udo. Me fura follow up. Dan de zeker dat diere alasane go boom. En uiteindelijk je gwent atori. Je kon gwenten wanda uitroen gewoonte. Dat we soort regering komt. Dat kan jompo taki. Iya, aka met propaganda. Iya, me pour dot money ji. Pe au fena money ji. Isabito. Me bedoel taki da a hersubsidie van pour doti e collecti. Waardoor ruimte is de. Lek voorbeeld akatori voor robi chiswa money probleem wasani. Dan a situatie dat no conformoro is er nang. Isabito, ja regering da a olo dat e tapu. I verstaan, maar a doti e halop door de regering. If otak regering beji, ik noem maar een bedrag. 100 golu uit per maand aan dat waji. Dat hij kon, zaken kon 50, talang hij kon 25 golu. Isabi toch? Dat you epa, dat you doti nog moto, de karijeri. Wat je pai. Misre voor rigeri. Iya toch? Me origeri tu. Me origeri. Want me pai. Me pai. Natuurlijk. Me pai mi doti moto. Dus so unfa programma di Sarana Zeepsa luke. Uno wa pus no wa mane ede. Tak ine do you best of disi. Maar sa etaki fu voorkom de soort san disi. Isabi wan tala ngayo ko sap taki wan in ala den biji kondere. Na datcha de kondere ka fesi. Allemaal geen bijdrage. Allemaal li serefa auto di e parkera si strati e paiven. Safety je go plasje. Je pai. Iya. Dus na ango ankong. Dus congruent asanda die lek van a regering disi. Dat je no me schaf de subsidie af. Voor meka economie gezond. En voor meka economie grow. Dis na waf desan tu fu meka gro fu sorgu taki demande parkera tapu strati dus dat want tak lante mek parker ji want Michena Holland parker wachters da worko want de mati pai de man en tino parker boom af de man plaka bonji je is butu je is butu en in taki no go paien i mus paien dus a systeem de so i mus paien asla dus zowel ook tu adoti fu voorkom de sanadi. Maar dat no want taki mes dragi. Nee. Vijf en a pistor dati. Jere masarkambo. A pistor dati. Miluke. Je bent over a parlementori, toch? Na de man die zorgu takator du taki. Ko in orde. Dus kan de man be kon een voorstel. De be fena volka de baka. Natuurlijk.
Maar je go mek trobi, omdat die data point toko banyi. Ja, maar zeg ik dan. Moet ik eerlijk. Miluka Sani, alla fasi miluke. Ja. Oké, dadelijk je zei geen commentaar, maar Ja. mijn commentaar naar die zie. Miluka Sani, amana politicus. Ja. Zo. En met Arki en Melis Furu. Met Arki dit door Melis Furu. Mooi zo. Dat een politiek partij, bepaalde politieke partij, zal die naar regeringsrevi, zal Ja. door zie. Ja. Maar je legt uit dat je no. In het parlement, de man een niveau. Ja. Niveau de man, de man die op niveau. Dus met andere woorden, we hebben een lagere school, dan gaan we zo dat bij. Nee. Nee, wat er allemaal mee weten, toch? Nee. Dus dat is mijn takkie. Ja. Maar, deze man die legt aan uit. De man vergeet wat aan het. Dat ook toe, een gedrag je en Sunday you, if you know wat Gotterman. Ja. Want ik kan op dokter anders dat, hè. Ja. Ik kan op meester, Ja. titel aan de wanati. Ja. Maar you know Gotterman. You know Gotterman. Dat mi nog kan poer uit you en dat missie in het parlement. Zo. Want alle de man die regeert zo. Mm. Allemaal titel ja. Ano de man lagere school. Oké. Nee, na man, nga titel. Okay. Zomaar jere ja. Hey, Tiago. Wijsheid. Mm. In netjes aan scoren. Dus dat is toch. Dat moet wel lekker. Waarde en normen jetjes, ik moet dat joso. Oké. Isabi toch? Ja. Nam jou, mijn tante, Ja. mijn zus, mijn broer. Je verstaan. Ja. Dus jetjes, ik moet dat joso. Ja. Je kan studeren die de Tamara. Mhm. Je kan er een professor. Ja. Maar je vindt na manieri. Ja? Ja. Je misdraagt je. Meneer. In het jij zelf na fasie. Ja. En nog erbij je nog een politiek vestman. Nog erbij. Dat de volgelingen van soort voorbeeldje je denkt. In een mandje voorbeeld. Dat de moest misdraagt denkt. Dus nadat je leerde na stratief misdraagt. Daarom mek luku Ja. de politieke volgelingen na de man de kom ik de TikTok aan de sandati. Hier maar Nou. God serama. Na de gedrag dat de mij vertoont. Ja, toch? Ik etak dot taki. Ja. Etak disi. Mm. Etak dati. Ja. Dus nadat de man is je wan heel. Hmm. Terwijl als aan dat fout. Ja. Alek die osoma sergamo. Ja. Yuna pa. Ja. Angama. Ja. Ja, feeling dat. Ja. En hier die jama e krutu en we tak dot taki. Zij dik op zang de psi. Abje tek over toch. Natuurlijk toch. En tamara choteji userefi. Outegi. Useref outeji. Outegi als er zijn. Oh, kosju. Ook toe. Wat dan een respectief. Nee. Omdat i broko a waarde na een norm ka grond. Juist. Ja? Me vraag me zegt, famim luku mene bofa, famim luku Jones, Ja. famim luku de man, mipsi de man like parlementariër, of mipsi de man like gotter jongens. Maar wat Dank terasane play toe. Asan se play na de man a las water fisi. Dus de man strande tap wan toko banyi. Mami wan teji de wansani. Taki sapakara be teji korobia. Tak jompo ni choro watera. Drite kong. Natuurlijk. En de man shitak drite e kong. Is dat? Want zeep sanga de man. Ja. De man beriken. Want in begrijp mi otak oil and gas story no. Ja. Maar Ja, precies, first. Olengos, we zien Olengos, wat je gaat. Maar we zijn een parlementariër, beta kwanto hoor ik. We gaan vallen hier. Je know Ano een parlementair, een politiek leider. Oké, we politiek leider beta kwansani. Dat is aan be. Dat je bedoelt. We ta kasani bu parlement van de man bezig. Ja toch. Kan ik kasora volk even dat we komen voor. Ja, want dan in ko verstaan dat a fet sa de man e feti. Ja. Daarom mi wanga fosu sora sanda. Oké. Ja. A fet sa de man e fet no. Fu plek borko bana nga de sanda di. Oké. E misdraag den e go a oli. Oké. Na oma oli want de be probeer wan leisi seri toch. Oh ja. Dan want tweede leisi de be probeer seri baka. Ano Oké. luk. En no de man shitak a regeren disi. Want de man it karu ja regeren di stak konya isapte it karu ji foranga doivi. Dat is lo konya. A regeren di stak minetek voorschot tapa oli. Nee. Mi wan denkeram chief mim konya en mi wan ap wan taranga onderhandelingspositie. Ja. Je verstaan? Ja. Dus minetek voorschot. Ja. Mek a woroko dat alles maka nyang. En ta komt nana sasa ba yo feni. Dat de feni. Ja.
dat de man die zanga de chamuf de non lobator dat. Dus de man is zoeken een reden, ik creëer een chaos. Dus eigenlijk de man begint je een voorbeeld in assemblee, dat is strati dan doet dat toe. Oké. Je begrijpt wat ik zeg. Maar ook Archie Masra van Samsung. In de komende 7 maanden mogen we dit vaker verwachten. Ja man, van de NDP ga je het elke vergadering hebben. Ze hebben geen issue toch? Sinds die FID getekend is, hebben ze geen issue. Ze zien dat heel Suriname rustig is wachtende op die ontwikkeling. Dus voor hun kunnen ze alleen op zo'n manier nog aandacht trekken. Daarom moet je kijken, Ansadi was gelijk aan het filmen, Van Emder was aan het filmen, iedereen was aan het filmen. Jones zelf, met selfie, dus je ziet van men was gewoon bezig met de opvoering. Zo, dat doe je Masra van Samsung. Isabi toch. Dat je shi taki abarat haleti. Want de man, ze hebben, de man, weet je jongens in korte broeken botaki, ze hebben geen poot om erop te staan. Dus de man voer oppositie maar, want not there. Not there. Isabi toch. En de man op optie. Dus dan moet je ruzie maken. In gedrag is reflectie, dat baga woyo je zeer visie. Je misdraagt. Isabi toch. Na dati. En het gebeurt telkens malen. Want misap taki, de parlementariër, met name VAP, bij de oppositie. De man bij pot, maar zijn ook jongen leesatoren. Maar man go. Ja, maar het is mis dat also. Dat klein zo mi, ama 6 jaar. Ja. Dat ama sa beeld, mi sora ama beeld. Dat maakt ze met dat open. Zijn deze mensen parlementariër? Met dat nee. Zijn die parlementariër? Nee toch? Ja, maar hoe vechten ze zo? Hoe doen ze zo? Zo. Ja, maar dit is NDP. En wie is NDP? Dus is dat prima actie door? Ja, dat kan mij taak. Dat zijn die mannen die 10 jaar geleden het land vernietigd hebben. Is dat het pap? Maar zo werkt het toch niet? Nee. Met dat nee, my boy, je hebt een andere opvoeding. Dus kolibato. Ja, maar de man die zien een zuiver red race toch? Dus dat is. Isabi ko archiwampo. Man to man is so unjust. Children, you don't know who to trust. Your worst enemy could be your best friend. And your best friend, your worst enemy. Some will eat and drink with you. Then behind them sus upon you. Only you. Zo. Dus na leki te sanno de dat de alaka rigeri e mexani i verstand toch. Omdat de man op keus not more normen en waarden. De man is eleri, een politiek leider bij takwa lazy. Amant napatapa podium. De volgelingen ving. En met de zeker de man die atje volk politiek moest de inzang aan mij. Want dat pakket no be praten te toch, dat zijn beteranga. Dat jere dem, jera mano. Dogo teka money pa money de. Ja. Zo met dat. Alleen. Ja. Maar go teka money. De man go teka money pa money de. Dus dat want dat hem go furu. Oh ja? Hem go roof. Dat gaan we leggen. En vandaag aan de dag is je weer slag toch. Na opvoeding zat de man beetje zie. En nu is het naar buiten gekomen dat in het parlement zegt de man sorry dat je mag de onhebbelijke straat. Je mag regeren. Je mag horen naar wat leiden nog daar. Nee, wij gaan recht nog daar. Next nog daar. Na free for all. Cowboy. Daarom de tijden bewaar een PG ook toe. Juist. Hoe dat is? PG moest gaan. Kost PG. Je zendt briefie. Go PG wat onderzoek tori. Vooral van waf de mama zijn boven. Na school zou opvangen. Je verstaat. Dan PG actie. Want er is PG actie dat het parlement dat de man is bij de 26 plus. Dat PG actie dat
Mi wan vervolg hoefdraad. Right. Ja? Ja, ja. Dus we stellen in staat van beschuldiging. De man doet tante Jenny en tante Jenny bij de voorzitter. Ja, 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 ja. Dat die daarna deed, dus man tot John Potak de wan chakondere. Oké, Hoe dus, dan? dus met andere woorden, de man beschermt Amandilo. Ja. Nanga money. Vervoer man de mij bescherm. Oh, oké, oké. De mij bescherm, vervoer man, chierman. Ada de manati. De man had de mij bescherm. Oké. Sanoma. En die nati, de man lega volop uit ageren nou. U stemt op NDP, dat we winastri, Ja. dat we met de man komen baka. We make them an come back. Kudu sang. Kondu sang. Mevrouw, ik zie kudu sang. Yere no. Kijk, Een beetje si biologie. kijk. Dat de mij leren dat in haar busi. Na wet van de sterkste. Oké. Ina Dus busi de. tigri leeuw. Ala de mat suma ma chir terawang. Chiri. E chiri. Oké. E tang. Oké. Maar we leven in een geciviliseerde wereld. Uno de busi. Nee! Oké. Isabi toch? Ja, ja. En de man die si mi oteji wansani. Te tigri da busi. E meki bari. So le isa no angre chirara. Ja, Na no. no da abi. Oké. En ta ab no tu. Da ay ko su chimeti in sabana. En ta no fenip chimeti in sabana. Ja. Da maika parasi. Uh-huh. Da puston de boroken nangara. En dat heb sanga de man die si. Oké. En nangara boroko. Ja, ja. E verstaan. Ja, ja. Ja, nou, we begrepen het hoor. No, je verstaan. Ik begrijp, ja, ik begrijp. Mooi zo. Mm. Dus, na so de man die libitan en so do tang. Ja, ja. If anu gwen kot biji tonto, na biji tonto tang koti. Ja. Ino ma change moro je kan, na leksei tak ino ma pura gotoro uit asma. Nee. Adina smaakt ook. Adena asma. Wie sa maar studeren, wie sa doen. E Adam gotoro, e Gotoro. drink gotoro. Ja. Alasan e du Ja. gotoro. Ja. Hij kan niet anders. Nee. Nee, sama de. Na so de want Ja. de mitanga de serfa, so de mitanga, so de libanga de Ja, serfa. ja. Dus terema de na ozer dape. Berem. Na beram. Na de san sepsa. De sandi se ko beram. Ja. Dus. Want mbelu ko klep on man bete ji want tera pigi man Ja, ja. taka di se poti futu da pe da manga de man fwe wakti want wa gon Ja, no? iya Dat de mij leggen. adesso tal da te taki Oh. Dus tigo dape de abasa nati. im ap gong Oh. Dat im zijn wa wapen zijn ik zo'n cowboy. tang Is op de film Trinity toch posito. iya de sandati Oh, want met de eerlijke era, mi locatori, mis dom, en me biator van klein zoon mi. Sama stel mi bepaalde vragen. En de boy, ik zie ja, de man scherp, aan mijn lukus heeft sa. iya Ja. en daarom mi etaki suma pete fiti Ja. of a suse fiti Ja. de weren ko archi on poko You're too rude. Hey, oh, what a rat race. Oh, what a rat race. Oh, what a rat race. This is the rat race. Rat race, rat race. A summer love summer, a summer boss sutter, a summer jack sitter. Oh, what a rat race. Yeah. Rat race. A summer gorgona, a summer hooligan, a summer. zo dan if a susu of a pete fiti Ja. dat je wering Hey. je verstaan. Hey. Maar if a ne fit you, Mm. de ne wering. Dat met dat je dus in feite een politieke organisatie dat die. Want pempe denkt dat je smaboko teke dat is op zo'n safe toch. Mhm. De safe, Ja. de teka finse, Ja. dat bonfi gebruik, Ja. dat grof wang o dat lok to dat je Dat is troe. trouwens. Maar just de manier doe dat jara. Por isso grof ala sane sani. Ja, ja. Die sabi toch. Ja, ja. Suma moro bije nyantara wang. Mhm. Na sanda te gebeurt dat. Ja, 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 ja. En dat sanda ti de mo stelt en toe na grananti kutoso. Mhm. Dan a soyo chakondere. We archi malu kuma nana sasa pa yo promo de jong man. Dis moest de wan leerles doen. Ja.
Isabito. Yo, abuan tous mado taki, ya como pa bun. Demanda ti, na demande waka bradi pasi. Mata las water. Febe karasan. Las water fisi. Ja. En ja, wan vrouw, die na assemblee, Miss Brentje, die leg uit zo, dat au film, dat je tak disi, je meki bari, saba visiti de kar mooi wefi. Right. Right. Die gente son fire, e ko pipato. De fesi Brentje, se e de mooi so, tak ef mi tisa visiti spot in wan pan. Jongen, nou, shoot visi mooi. Je zegt, Chako Pota Soro. De trafisi nyam nyam alleen tere. Ano bon finyang. Dat die de na de yoko leg uit. O die de pot. Ja, maar zeg maar dan hoe. Dat is een beurtie wat meki. Ja. Je verstaan. Dus dat die. Maar ja, maar zeg gambo. Beleden utak watori. Maar toch nu een tak over dat dat baga. Ja. Want isap amman serikar biflit ook. Isap amanati. Biervliet. Ja. Amana politik man, amabe asivatin. Disa utak sampai di jama bicara mangastrati. Maar zeg Pakito. Pakito Ja. Pakito beleg uit op televisie, radio. Dat je eigenlijk via P, smag via P nog bellen op televisie. Want de topman in belling. Ja. Ook via P. 5 natuurlijk. Jere no. Abini Yumiwani. Amai tak topper sana. Mane karne. Nee, mama tak topos. Jere no meo teji wasani. Teet na patapuku. Ja. De escape. De mata ki escape op. Ja. Je mek bigi. Terwijl Terwijl ideen watera. Nee. Ifutu ne mit bodem. If you know, fade my karasani. if you look sumo. Ye sumu kwe. Water trapas revino man. Ze water trapas. Dat amai do no. Oh, nou klari. Amo klari. Dus amai water trouble no. Ja. Isabito. Want ama vind taki. Dus het zijn de wenselijkheden hoor, van hem. Ja. Sa amai winsi taki. Wan politieke organisatie sa haren kom. Ja. Tak konja so kosto. Want toen ga je geen De maya jamaya. Wat pak je gaan maar Dat want dat you know een las water maar man leg uit dat via peers en bellen op en ama chahang ama 3000 ama 1000 man dene baga. Pa vinden. Ama tak alamala na para. Pe? Para. Ja. Ama tak emiga para no. Menuro uit ko 300 man dat direct. Jere no. Migra Maar ja para tu to. Da de grand smaf mi di dedo kot na pang. Maar dat ama leg uit. Da de smaf mi di dedo kot na pang. Wat ama leg uit via P man en sang mi agama Amerika tak amane karne ama tak a topper one make a man. Jere ja. Rut. Isa façon sumatang. Tama wa teji Joan san. Dama ne teji yu dama go teji wan taramang. Sayang ende bu. Fama go teji. Dus nou aanzoek aan mij doen. Oké. Aanzoek aan mij doen. Dus aan mij takasa ni. Dat kan de wan mooiere tak. Die kan de wan open en ja. Maar apartheid is no dan asan dat. Nee, tuurlijk niet. If de man a president taki ala man. Ala sarana man. Die de in staat voor een bijdrage of mega-economie gezond is welkom. Dus in Afghan radio go make propaganda of go make this one me, that one me. Isabi to. Waka go meet them face to face. They taki tori. Isabi to. Wayarte iba wan tuma de man go wan partij. De man dat servi be go tak tro ambassadeur. Trouwen dissident vrouwen klagen no man tenser nang dissident. Die ala desan dat iba. Ja, want dus mi denk dat ki da mata kasana. En mata paratori. Dat denk ka en yugo takanga mo. Yere no. Want you know what, for to talk, you know, PAP. Ja, maar yere ja so. Maar mina was safe. Okay. Oh, je luku. De bijis ma be kare manari. Isabito. To e wor hok saba. Isabito. Ja, mi grapa. To e wor hok saba da te kamel to. Da we safe. En mi masar gambo dignity. Me safe. En te me safe na fini di kagoro. Kamek brede. Kamek bakak saba. En amara be de kwade ide troe. Amanda dalo tu. Oh, troe. Amand mus troe. Afgawan si me.
gawa si mekfuru nyang. Okay. Nam sabato. I first Nam ato. grabato. Dus a sumara mata kwa Okay. sana wa loss of flooder. Okay. Amango ino bari dama na pe meki bari dama yere eko. Eko. Okay. Yeah. Okay. Maya, So- sabi di mo. Abijima doro sabi na map koron tap. Okay. We arjima lukuman na sa sapayo koromo. We wato na nga de yung me utak ite. Samita ka nga uja. So misata kwa tufon. Ofentak dame nyan dape dame nyan disi. Mom sabuang sani. Mi sorguf mi serefibia. Mi mek moiti. Isabi ente noete medu. Sobuso. Trushani na gorong. Para nuasani. Meki serf economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. En de katak minawa jaja sarnama. Minawa jaja sarnama. En dat tida starati. E waka frey pir borsu. Iya to. En mine na masara. Dignity. Gambo. Ja, masaragam, ja, lukumang. Me arki hair wiki disi, may plaag over doti. Ina programa disi. Mina nga masaragam. Zeker wan IT negiar o de bezig ba. E aksuru voor het troe doti op straat. Alik van ubab las voor a doti. Aso argere disi op las ook toe van doti. Sa you et troe op straat. Dus if you feni, tenminste dat argere no ala doti op. Dan je bent 100% zeker. Maar je ook toe kan roko. Je hebt argering voor het roe. Je doet het op straat. En te je doet het niet op straat. En je hebt argering die zie. Voor hormoni abaka. Voor ik abigi doet het voor chago na landa. Met dat ook grand tangi. En toe het realisme. Get up, stand up for your rights. Listen, get up, stand up. Don't give up the fight. Get up, stand up for your rights. Get up,